De vangrail langs de centrale as en 356 bij de Vallon bloot steen. De snelheidsbeperking van 70 km in de uur komt in kwart en wol te vervallen. Dat zijn de uitkomsten van het onderzoek wat de provincie Friesland uit 4 litten had aan het weidek van de centrale as. Het kan wel zijn, we laten die geleiderrail steen. We weten natuurlijk dat het stukje dik krijgt een helling had en een flauwe bocht. We voldoen aan alle eisen, maar we hadden toch zijn, we laten die geleiderrail daar steen. Die zit er nou al, laat hem gewoon steen. Begin dit jaar baden er in 2 dagen verskaten ongelukken op het weivak bij de Vallon, waarvan IMI dodelijke oor in. Er is doel voor het handelen door een neetvangrail te plaatsen en de maximumsnelheid naar beneden te brengen. Daarnaast is er een onderzoek uitgevoerd naar het strooibeleid, de stroefheid, spoorvorming en afwetering van de dik. De conclusie van die onderzoeken naar het weidek binnen dat de provincie alle normen respecteerd had. Dus wij hebben voldien aan alle normen van het weidek zelf. We hebben ook onderzoek dien naar de gledens, dus het struien op het dik. En ook dat is de conclusie, dat hebben we tijdig dien en ook genoeg. De ongelukken in januari baden tiens hagelbuien. Daarom worden ook de waarschuwingsborden voor slepgevaar voorthellen. Het kan namelijk overal op het dikken geleid worden tijdens winterse buien.